Hey jongens, welkom bij een unpackje. Je hem net uit. Wat dat was dat? We doen een keer. Boske duur af. Die zie ik nog steeds in een punt. En 3 packs Rira voor €10 bij de Kijn. We hopen op een prismatic secret ding. Want ja, die ben wel geldwaardig. Maar we beginnen met de box duur af. Het enige wat ik zie nog is een punt. Ik heb begrepen van Jan dat hij nog boxen had besteld. Dus van waar nog spul ziekers. Er is nog een achterverruiling hierin. Zijn het mijne. Prima kaartje. Er is al een 10 stil ook. Oceaan Manprof. Malefic. Kijk naar zien letten. Spook. Fantasy Ruler en poep. Nou met Malefic ga ik een beetje zien letten. Orwen Mining. Goeie eerste bij. Die gaat net op de rest halen. Natuurlijk wil ik op zich wel wat kikkers hebben, want ja, ik mag maar vol kikkers vullen. Swappie boy. Ahahaha. Nice. Die zagen we. Nummer 3. Die zag ik. Ja. Mooi zo. Terraforming. Firebrand Hymnist. Malefic poep. Dat weet je even voorstellen. Y-streeks. Sorry, ik ga al die trok aan en naar voorstreeks is de Xyz. Ik ben nog steeds aan het bedenken wat voor dek dat ik nou bouwen mag. Ik ga zoeken naar Marensis met kikkers. Omdat ik graag de kikkers net opgaan wil, maar het is best wel poep. Ik ga zoeken de Zodiac. Ik dacht dat het redelijk goed keer de draaien hier op 4 en de barrage ik op 4. Maar nou komt dus, die Zodiac Shakanine, die extra deck die in je special uit Graf, die is maar 1 keer uitkwam in Maximum Crisis. En die staat nou op iets van 10 per stuk. En die bestreken nodig. Dus ja. Dit is een prima bos gewoon worden. Voor de Anaconda, van wat nog nodig is, valt nu nog steeds €1,20. Dus deze plus de mining is iets van 30. Dus de bos kan mega uit. En dan ga ik nog mijn imperm die ik zag. Die is zeker iets van 10 en 15 wijzen. Dus nou dat is wel €44 bos. Emerald. Big bleed mij. Zeg, ik ga een eigenlijk voor jou op omdijks. Dit geven we net zien letten, dus je weet al wat het is. Card of Faith, iets wat Wouter leuk vindt om hier te horen. En een Omega. Alder heren, dit is een goed boxje. Die moet ik nog wel broeken, dus dit is wel nog 2 packs hoor. Zal ik eens even. Nou, wat gaan we nou net zien van thuis mee, ook nog een keer hard. Dat een beetje te volle van goede wollen. Misschien al, maar ja, boeien. Mega Phantom Beast ding, die ging best goed te wijzen, maar ik 2 tokens. Cubic. Magical Musketeer Casper. De verkeerde Dragon. En Speedroid Marvel Machine. Die komen nou in de mindere packs ook. Maar dat hindert niks. Dat hindert helemaal niks. Maar de goede kan wel liepen. Ik ben benieuwd wat er straks in de Rira zit. Misschien wat Marense spul. Deze bos is steeds duurder. Ja, 20, 24. Ik ben net nodig, waarom zie ik het, boys? Ik ga spul. Bloom. Een Super Polit Agrifold Mangle. Herald of the Poolblight. En die geven net snel. Alder heren, ik ga straks wel even een recount waren op deze box. Ja, want ik heb al een paar boxen gewoon die het matig winnen, maar dit is wel echt een geweldige box. Nou, en de Fantas mee. Dit is net de film niet. Nou, ik kan ook een playset Fantas mee in. What giraffe. Een hong die piepert. MST. En die geven het snel letten. Al de rest. Goed spul. Toen springt je weer een hoorn. Die maken wij een gastappearance. Dat is altijd hetzelfde. We gaan even een beetje najrekenen. Fantas mee. 15? Reken je 15. Anaconda 20, zei ik. 34. Dus reken je maar net. Nou, dit is ik zeker 20. Dus dat is, wat zei ik? Ik ben al wel uit. 34 en 20 is 54. Nou, die is niks waard. Euro? I don't know. En Augusto, die Augusto misschien €1. 10? 10? 15? Dus alle dure kaarten in de set ga ik eigenlijk poeltjes in je box bij. Dus dank je Kain. 15, 24, 34, 54
En nog een keer 15. Er weer €60 aan value wat je ongeveer inzet. Plus nog redelijk goede reprints. Dan ga ik door dan mee gaat de Emerald. Ben je op zich wel heel blij, maar het is een goed boxje. Hij is dubbel de waarde en net vaak uit zo'n box. Wat voort gaat, Anaconda gaat voort. Ik weet net dat er nog hier niet ziek de Needle Fiber gaat wel voort. De Imperm had ik, de Phantasme had ik, maar ik kan al een playset. Vind ik wel leuk om te gaan, misschien ook een aanzien spelen wel. Mining twijfel ik nog even hoe later ik een beetje aan wat hier uitkomt, want we hier het op mijn inzet. Het is net zo goed, maar de kijkers, dat lijkt net aan de kijkers dat ik dat voorop stel, maar ja, dekken het heel vol. Simorg aanslaat, ik wie vergeten dat deze poepje in zit. Ik haal de wereld van deze box naar gewoon. Die Simorg dat is echt goed dek, maar ik hoor er net nog meer van. Dino Wrestler ding. Poep. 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 Simorg. Poep. Poep. Nou ja, als je er even zien gaat dan, wat een jak. Ik probeer te hopen dat je er nog, hoe heet het in ziet. Dat we hier uit toch? Met, ja dat zo. Met Appeal Loser in zit. Even zien. Poep. Kaart. Nog meer poep. What the fuck is dit? Oh, die Water Tansy Spirit. Die is op zich wel. Fuck. Waar dan eruit. Nog meer Yank. Al 12 supers. Yank. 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 Nou, ik had de kutboosters uit de box. Er wil straks hier nog een kammenbak ergens aan. Val me na. Dus ja, dit wordt wijs niet maar gelijk met die orenbak. Laatste pack. Simorg. Poep. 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 Kom op even. Tansy Counter-Strike. Misschien dat Wouter er belang bij had. Oeh. Poep. Nou oké, die twee packs Rira. Ik zou het niet doen. Dat kan hij dus. Box Duof. Lucratief. 2 Tansy kaarten. Ik denk dat er in je belang bij gaat. Reageer vooral. Ja, wist. Al met al. Maar een paar dingen die het echt in een ongelooflijke dikke kammenbak maten. Veel leuke replans. Ik wat kaarten die ik nog broeken moest om playsets te maken voor het spul uit duur af. Al met al kan ik net al naar tevreden wezen. Bedankt voor het zien. Dit was het filmpje weer van Joer. Bedankt voor het meedoen, Luna. Ja. Like, subscribe en woef. Kom eens hier. Kom eens. Kom maar. Dit is wel heel sneu, dat is nog net komst. Ja, dank je. Dit is goede kwaliteit filmpje. Bedankt voor het zien, tot de volgende keer boys. Tot dan.